Veel zondag vangt Pastor John een nieuwe boodschap van het heute dat goede werk. En met dat probeert te zijn dat er zijn dingen in onze levens en in onze omgeving wat er veel te doen. Denk maar aan in die leven, er zijn vielleicht dingen wat in je dagen aan komen, wat er nog veel te doen. Vielleicht is de kroon aan dich in de boodschap dat te klagen en veel te fixen. Vielleicht hast een vriend die is krank en den veel te besiegen. Vielleicht is het tijd dat die ontvangt met te houden dat is aan de kerk. Of vielleicht zijn er nog some grotere dingen wie zijn er veel wat te doen met de regering. Wir sind so unabrechtig. Du fehlt wat met onze habits te doen, wir haben so viel Lachen du bent. En weet je, we zijn roman dash en we zeggen, ja, deze dingen veel te doen, maar we doen er niks met. Du kent een tijd en dien in mijn leven, waar we moeten zeggen, genoeg is genoeg. Dit veel te doen en ik word het doen. Dat kost een prijs, deze goede dingen te doen. Dan moet het tijd, dan moet het geld. En we zijn iedereen niet veilig tot te doen, weil we willen gaan andere mensen zullen dat doen. We beten vielleicht te God, hier zijn ik, bij Shak Janum. Das interessante King in Jakobus Kapitel 4, Vers 17 sagt dat, wenn du willst gute Dinge te doen en die das dir nicht, dat is een zin. Dat zijn er nog hondje weer. En weet je, we worden never alle gute dingen in de wereld kunnen doen, weil we hebben niet genoeg tijd om die alle te doen. Maar God heeft die en mij een roep gegeven. God heeft jeder persoon een roep gegeven. En iedereen weet wel wat de roep is, maar we willen het waarschijnlijk, weil we willen er niets mee te doen hebben. We willen gaan andere mensen zullen doen en we willen makkelijke levens vieren. Maar er is een tijd gekomen waar we moeten zeggen, genoeg is genoeg. Dit moet je doen en ik word het doen. De nächste Position, waar we nu Nehemia zijn leven kijken. Nehemia is hoofd voor een koning. Hij deed het wijnproeven voor de koning te drinken uit, om zijn ze eens jacht aan hier. En hij had een enorm makkelijke leven en alles wat hij ever wensen kon. Hij leefde en hij uit met een koningtop en een großen palace. Israël leefde 1000 mijl af. En in Israël werden lang in gevangenschap geweest. En de tempel en de wegen door Rome naar Jeruzalem werden alle twee gebroken. En nu voor 200 jaar hebben de Israëlieten nog gezegd, dat veel te doen. We zullen ons tempel en onze wegen opbouwen, maar het passiert never wordt. Nehemia hield van dit probleem. En dan hebben we het zo zwaar en hard dat hij vangt aan te roeren. Hij vangt aan te forsen en te beden. En dan stond hij op en ging terug naar Israël. En vangt aan de stad verder op te bouwen. Hij had kunnen zeggen, nee, ik ben hier makkelijk, dat is 1000 mijl af, die kan zich zelfs om dit probleem komen. Ik ben hier goed. Schijk eens hem anderen om dat doen. Maar nou, aan wie het zwaar had, hij dat beden door Eva, en dan stond hij op en zei, genoeg is genoeg, dit veel te doen, en ik word het doen. Een vrouw verdient. Wat is er aan je hart, wat die weten veel te doen? God heeft jeder een van ons een goede gegeven, hij heeft ons een roep gegeven, hij heeft grote en goede dingen en plannen voor jeder een van ons leven. En vielleicht weet je wat het is, maar soms van jullie zijn, vielleicht, ik weet niet voor wat God me geroepen heeft, ik weet niet wat ik zal doen. Fangt aan met fasten en beden, zoals Nehemia deed. En nu is een goede tijd, we hebben onze 21 deel van fasten en beden aangevangen. So fast en bed. En vraag God, wat is dat je zal doen? En dan nu, wenn je weet wat je zal doen, stoot op, zegt genoeg is genoeg. Dit veel te doen en ik word het doen. God zegent, had een goede werk.